Langs de waterlinie was ons leger verdeeld over verschillende belangrijke vestingsteden, zoals Schoonhoven of hier in Gorinchem. Deze steden hadden in de middeleeuwen een stadsmuur. Maar toen het kanon was uitgevonden, had je daar niets meer aan. Daarom bouwden ze een stadswal van aarde. Daar blijft de kanonskogel in zitten. Dus een stadswal, een gracht eromheen en je stad is veilig. En een kanon om terug te schieten natuurlijk. Neeltje, die muur stond er zeker nog niet. Anders konden ze zo naar de overkant lopen. Jawel, dat is een beer. Die moet zorgen dat er geen water uit de stadsgracht loopt. Anders konden ze zo via de bodem naar de overkant lopen. Ja. Maar ze konden er toch ook gewoon overheen? Nou, probeer maar, Job. Heb je die puntige bovenkant gezien? Er staat ook een monnik op, waar je niet omheen kan zonder te vallen. Ik ben heel goed in gym, hoor. Maar je wordt vanaf de wal beschoten met geweren en kanonnen. Doen ze dat ook bij gym? Nee. Hier vanuit Gorinchem worden de schepen van de vijand tegengehouden. Maar als ze aan de overkant varen, dan kunnen de kanonnen ze toch niet raken? Nou, niet vanuit Gorinchem, maar wel vanuit Woudrichem. Dat ligt daar, aan de overkant. Net als slot Loevestein. Ze zien er nog best hetzelfde uit als vroeger. En bij Schoonhoven, aan de overkant van de Lek, zijn ze een nieuwe vestingstad aan het bouwen. Nieuwpoort. Bestaat dat nog? Helemaal zoals vroeger. De sluis die naar de polder gaat, zit onder het stadhuis. Zodat de boze boeren, net als jouw broer, er niet bij kunnen. Nou, dan ken je mijn broer nog niet.